Hallo. Ja, welkom bij de volgende vlog. Vlog 25. We zijn weer buiten, Ja. maar waarvoor we buiten zijn, dat laten we de volgende keer zien. Maar dat is wel een huge moment ook weer voor ons. Ja. Best wel bepalend. Ik denk, Voor het aanzicht van het huis. ja, voor het aanzicht van het huis. En ook dat het weer te maken heeft met weer een stukje van het nieuwe begin. Ja. Dus we hopen dat jullie weer gaan genieten van de volgende vlog. Bedankt voor alle reacties weer. En tot straks. Ja. En we schrijven nog niet eens 1 oktober. Of 1 november. Maar dit is toch echt natte sneeuw. En het is koud hoor. Ja. Zuster, het heeft gesneeuwd. Ja. Joe. Wil jij deze spiegel bewaren? En nee, die spiegel die vind ik eigenlijk te lelijk. Mag En, wel. die mag wel weg. We gaan vandaag de spullen naar de Suppel brengen. Oh ja, naar de Brukt. Detail. We hebben heel veel, dus ja, nou ja, hoe noemen ze iets? Muurbekleding. De schilderij kan je het niet noemen, eigenlijk. Uit het huis gehaald. En ja, we doen daar niks mee. We vinden er niks, zeg maar. We hebben zo onze eigen stijl voor ogen. Dus Marilyn Monroe die vertrekt naar de Brukt. Dus alles inladen. Dat gaan we dus nu maar doen. Er is iemand heel druk mee geweest met die bloemen. Deze bloemen. Ja, dus dat moet ik even laten zien. Voor de liefhebber af te halen in F'je. Geborduurd. Alsof de bende nog niet groot genoeg was, hebben we besloten dat we vandaag het hok waar alle schoonmaakmiddelen en nou ja, dweilen en zo lagen, dat we dat gaan uitsorteren. Hè? En toen vonden we wat. Ja, toen vonden we wat. Kom maar eens kijken. Dit zijn toiletten overigens die wij nooit gebruiken en die ook weggaan. En waar we dus ook nooit komen. En daar zat een deur in. En die hebben we eruit gehaald. Die hebben we eruit gehaald. Kijk, er is nu geen deur meer. Maar er is hier wat meer water buiten het toilet dan erin. Dus wij schrokken ons het hoedje. En dachten, waar komt dat vandaan? Dat is niet de eerste keer. Dat is niet de eerste keer. Nee, precies. Kijk, maar zien jullie die strepen hier? Dus als je die strepen volgt naar boven, waar kom je dan uit? Dan kom je daar uit. Dat is niet goed. Dat is de zolder. Dus als er hier water vandaan komt vanaf de zolder, dan is het regenwater, denk ik. Nou, we hebben zo een meeting met Guru. Dus we gaan even vragen of er eventjes iemand kan komen kijken. Want het is niet de bedoeling. We gaan eens eventjes de mouwen opstropen, hè? Ja, In die vergadering. we gaan de mouwen opstropen, zeggen we. En ik ben altijd van, be nice. No conflicts, please. Nee, geen conflict, maar ik baal ontiegelijk.
We hebben gehoord dat de communesturen van 6 november qua agenda vol zit. Dus dat onze zaak verplaatst wordt naar december. Weer een maand erbij. Hopla. Weer een maand erbij. Er zijn dagen dat je dat heel goed kan relativeren en de voordelen ervan ziet. Maar ik ben eigenlijk heel erg boos. Babette en ik zijn geen 20'ers meer. En we wachten bijna een jaar nu. Ja, we Ja. zijn uit Lillesand weggegaan in de overtuiging, door wat zij zeiden, dat binnen een paar maanden alles geregeld zou zijn. En het een na het ander wat betreft de brandveiligheid, tuurlijk is dat goed. Maar wat er gebeurt, er moet dus een bruksendering op komen. Maar dit huis was 3 jaar geleden, was dit nog een opvang voor mensen die aan het rehabiliteren waren vanuit een verslaving, een alcoholverslaving of een drugsverslaving. En die sliepen hier, die hadden allemaal een kamer en die sliepen hier. En dat is gewoon een hogere eis als dat er is voor gewoon wonen bijvoorbeeld. Ja. Dus ik snap werkelijk niet. Ik heb het heel lang geprobeerd om een hele grote snappert te hebben. Maar ik snap niet waarom dit zo lang moet duren, terwijl het eigenlijk al een opvanghuis was. En de B&B uiteindelijk gaat draaien maar 7 kamers, dus het is geen hotel. Want dat heeft veel hogere veiligheidseisen. Nou, logisch ook. Dat is logisch. Ja, tuurlijk. Veiligheid is belangrijk. Maar dit voelt allemaal zo gezocht en zo dat... ik heb geen Spaans temperament, zoals Babette dat heeft. Maar ik ben wel een Friesin. En ik... Koele boete. Ja, in die zin, ik vind gewoon dat je dit niet kan maken. Ja. Maar goed, weet je, het andere feit is, wij hebben geen geld. We hebben niks te geven of in te leveren dan dat wat wij hier doen aan het huis, wat niet eens het onze is op dit moment. Nee, wij werken echt knijtershard. Nou ja, dat weten jullie. Als Ja. iemand daar getuige van is, dan zijn jullie dat wel. Ja. En jullie bevestigen dat ook in je reacties. Maar, weet je, het voelt zo vreselijk onzeker. Ja. Wat gaan ze doen? Het is een beetje gaar, joh. Hé. En als het niet meer goed is voor een bed, dan is het goed voor een poetsdoek. 1, 2. Is voor de auto, hè? Ja, dat kan. Maar volgens mij hebben we er daar alleen. Volgende keer dat we in Nederland zijn, dat is hier waarschijnlijk ook weer niet te betalen, wil ik een hele goede stofschaar hebben. Zodat ik ook weer fatsoenlijk kan maaien. Ik ga die even met stof knippen. Dit gaat zo stroef. Dat is een apart hoor, dat zo zwaar. Is het eigenlijk van een hoekje of zo? Ik heb geen idee. Het hoort wel zo. Nou, we hebben er in ieder geval genoeg, zeg maar. Ja! 1. Zeg maar. Oké. Zeg, zijn dit wel lekkere doekjes hoor. Mee te poetsen. En dan hoef je ook niet zo te denken van, oh, als ze vies zijn, moet het per se gewassen. Dat hoeft niet. Zal ik opvouwen? Ja, nou. Maar we moeten zal een niet apart, zeggen dat we apart er- mandje hebben stopdoeken. Ja. Dat lijkt me goed, maar goed idee. 1. Ik denk dat dit echt levendige televisie is, waar jongeren zich heel erg in verheugen om hier naar te kijken. Nou, aangezien dat we- denk ik dan weer niet. Aangezien we hebben gezien dat de leeftijdsgrens van de mensen die naar ons kijken is tussen de 40 en de 80. Het is echt een kanaal voor jonge mensen. Sorry jonge mensen. Voor degenen die het heel erg leuk vinden en gewoon kijken, dank jullie wel. Dank jullie wel. Maar tot inspiratie mag leiden. Eh, Op slot van rekening, als we een kabinet
jetten krijgen. Zo, nou, Ik zou gewoon lekker op de vlucht slaan. dat is een politiek getinte uitlating. Ja, maar we leven toch in een democratisch land. Oh ja, Het kan toch niet zo zijn dat iedereen een vrijheid mening... van meningsuiting twee kanten. Ja. Toch? Ja. We agree To to disagree. Je kan er ook repen van maken en er dan een tas van vlechten. Ja joh. Dat gaan we doen tegen de tijd dat we niks meer te doen hebben. Ja. Kan je ook met spijkerbroeken trouwens doen. Als je spijkerbroek niet meer draagt, kan je er hele leuke repen van knippen en dan andere dingen van maken. 2, 3. Ja! Een zeem. Dat was een hoeflaken. Nou, we hadden toch ook gezegd dat we zouden recyclen? Ja, het hoort er ook bij, hè? Hotse vlots. En na een dag werken is alles weer weg Ja, en gesorteerd ik zou zeggen. en schoon. Zullen we hier even een lichtje aan gaan doen? Zo. Ruikt die lekker? Oh. Kan niet anders met al die schoonmaakmiddelen. Kijk. En dan is alles op een plek waar het moet zijn. Keurig gesorteerd. Het water wat hier was. Even het lichtje aandoen. Dat is weg. Wc'tjes zijn weer schoon. Maar ja, het is, we hebben het erover gehad met Guru. En die ging kijken wat ze kon doen. Maar tja, het is niet oké, zeg maar. Maar dit wel. Wou jij er nog wat over zeggen? Klaar voor vandaag, hè? Dan. Ja. Babette, Ja? wil jij de volgende keer dat we in Nederland komen, Help. tegen mij zeggen dat ik geen broodzakjes hoef te kopen? Heb jij een afwijking? En ik heb ook 7 zakken. Wacht even. Ja? Ik heb ook 7 van die rollen met vuilniszakken. Ik heb toch even, ik denk een beetje een tik, dat ik bang ben dat ik niet genoeg spul heb hier. Jij bent bang voor rommel. Nou ja, volgende keer in Nederland dus geen broodzakjes kopen. Dat lijkt me duidelijk. Zoals jullie weten, misschien ook niet, hadden we 17 van deze schrijverboer, of bureaus. En nou ja, dat moet natuurlijk uit elkaar, omdat we het ander niet naar de suppel kunnen brengen. En we waren bezig om ze uit elkaar te halen. Toen zei ik tegen Babette opeens zo van, maar die tafelbladen die zijn zeg maar zo prachtig. En we zoeken nog 4-persoons tafeltjes voor in de ontbijtkeuken. Ja. Voor als de gasten zeg maar gaan ontbijten. Er staan nu 2 tafels van 5 personen, maar dat neemt gewoon heel veel ruimte in. Dus we zijn van voornemens om te gaan recyclen. Tafelblad houden we en dan kopen we er andere pootjes onder. En dan hebben we allemaal gelijke eetkamertafeltjes. Ja, ook omdat bleek dat nieuwe tafels ontzettend duur zijn. Met name hier in Noorwegen. Ja. Maar in Nederland zijn ze ook niet goedkoop. Nee, en als je op Marktplaats kijkt, hebben ze niet 6, 7 tafels van hetzelfde. Nee, en dat vinden we wel belangrijk, dat het wel hetzelfde is. Dus dat is helemaal fantastisch. Dus, en dat doen we dus op deze manier. En daar zouden er zelfs 6 omheen kunnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. 1, 2. Hopsakee. Hoor. Deze niet goed. Nee. Nee, niet allemaal. Helaas. Hoi. Dan zijn ze niet allemaal los. Nee? Nee.
ook heel makkelijk gaan breken. Maar dat zal ik maar niet doen, want Babette haalt nu de schroefboormachine. Die weet dus ook niet dat ik dit inspreek. Maar ik ben zo gehoorzaam. Staat hij aan? Ja, het staat aan. 1. Hier, ik heb een bril op, die is voor afstand. Dat vind ik niet leuk. Ik draai hem nu dicht. Open en dicht, het blijft lastig hoor voor mij. Misschien moet je het 1 keer goed tot je door laten dringen, dat het naar links is, naar de kant van je hart. Ja, maar dat heb ik al wel vaker door laten dringen, maar ik heb dan altijd nog steeds het gevoel dat hij... Maar het functioneert toch allemaal goed bij jou bovenin? Ja, dat zou ik hopen, maar... Zal ik deze even nemen? Kijk, er zit er extra schroef in. Maar ze zijn wel handig. Ja, zoiets, maar die zijn ook te koop hoor, los. Dus, nou. Tadaa! Leeg. Zo. We gaan schoonmaken. Nou, nu kunnen we inderdaad gaan schoonmaken. Het echoot nog net niet. Maar we gaan het ook wel... Hier op de vloer komen uiteraard uiteindelijk hele andere vloerbedekking. En, maar... Vloerbedekking? Ja, er komt hier toch hele andere vloer in. Er komt laminaat in, ja. Ja. Er komt laminaat in en dan hier een mooie schouw, houtkachel, een mooie houten plank erboven. En dan komt hier een prachtige loungebank. Ja. En verschillende hoekjes om, andere hoekjes om te zitten. Te Ja. lezen, televisie te kijken. Ja. Dus, Menno, schoonmaken. Hvis du nu får det og lægge på en land i hvordan ser det ut. Jamen nu ta et polert bølge av eller ganske mye nok. Vi satser på den. Skal vi gjøre mål over? Du har på... Det er riktig tall, da. Hæ? Nei, det er riktig tall. Det er bare å sette det i to bra. Skal ikke si det. Vente. Kan ikke du få på tak på det? Det! Hjælp på strikken. Hva gjør det? Hva var det? Har noen plass? Og bare lyfte litt grann. Hæ? Lyfte litt grann det. Ja. Egentlig. Så kan de jo lytte av det. Ja, det er det. Ja, det går bra! Ja.
staan hier in een van de gastenkamers, tenminste hopelijk in de toekomst. Maar dit was de voormalige receptie of administratie. En er staan hele grote bureaus in. Die we nu uit elkaar proberen te halen. Maar de schroeven zaten heel erg vast. Maar het is nu gelukt om die los te krijgen. Want wij gaan niet deze kamer gebruiken voor administratie. Nee. Dit wordt een kamer. Dit wordt een kamer op de begane grond. En alleen met een wc. Dus de mensen die deze kamer willen huren, die moeten beneden in de kelder douchen, maar hebben wel hun eigen toilet. Het is wel een grote kamer, dus dat is dan weer heel lekker. Met een mooi uitzicht op de tuin en op de bergen. Maar we gaan nu naar de tafel, het bureau, naar onze eigen administratie. Nou, deel 1 staat op de gang. Maar ik vrees dat deel 2 een probleem wordt. We hebben een deur van, wat zal het zijn? 70 centimeter. Kijk. Dat betekent dus dat hij helemaal uit elkaar moet. Ja, briljant. Kijk. Dit is de kleine deur, zeg maar, van het voormalig kantoor. En dit is de andere helft van het bureau en dat is 1,20 meter bij 1,20 meter. Nou, met steken, zelfs met steken denk ik niet dat dat gaat lukken. Dus wij moeten even wat bedenken. En dat bedenken, dat is waarschijnlijk gewoon demonteren. Nou, inmiddels is er één poot hier eraf. En hebben we de andere poot losgedraaid. En nu gaan we kijken of hij, want hij moet eruit getild namelijk, want hij is hartstikke zwaar. Geen handschoen, hè? Nee, weer niet. 1, 2. Oh, ja. Weet je hoe die in elkaar moet? Ja, want het is niet zo lastig, want het zijn 2 poten namelijk. En hier moet de ene poot in. Ja. En dat kan maar op 1 manier. Oh ja, dit moeten we wel samen testen. Ja, ja. En op een beetje. Einstein. Het gaat eruit. Nee. Dat we wilden. En nog eigenlijk eenvoudiger als ik had verwacht, eerlijk gezegd. Zal ik die er ook ophalen? Ja, dat is wel lelijk. Nou, dit is weer het eind van de vlog. We hopen dat jullie genoten hebben. Het is nu zondag en er is een belofte dat aan het eind van de week de temperaturen rond 0, -1 zijn. Dus ik verwacht eigenlijk de eerste sneeuw. Juppie, nou nee, ho, tweede sneeuw hè. We hebben natte sneeuw gehad. Ja, Dat hebben mensen zelfs gezien. Ja, 10 vlokken. Dat wil niet zeggen als de Nederlandse groep komt dat het dan wit is. Ik weet ook niet wat ik moet hopen, want het zou natuurlijk wel heel leuk zijn om een wandeling met elkaar te maken. Ook al hebben we een druk bezet programma. Maar ja, als de sneeuw heel hoog ligt, dan wordt het toch wel wat lastiger. Ja. Maar wij dachten, we gaan eventjes hier in het schuurtje kijken. Want daar ligt natuurlijk nog steeds dat oude hooi. Zo van, misschien ligt er wel een diertje. Er ligt geen diertje. Oh, maar dit is wel duidelijk zeg. Maar kijk, dit is dus het schuurtje ook waar ik Mimi had gevonden. Hè? In dit ding. De voederbak is het eigenlijk. Je zou er een levende kerststal van kunnen maken. Ja. Maar hier heeft dus duidelijk een dier gelegen. Ik vermoed ook een kat. Ja, of de vos. Nou, is wel klein. Eigenlijk is die niet welkom. Nee, die is Maar- niet welkom. Nou ja, Nee, ik denk een kat. Ik zie daar trouwens ook een kuil. Maar Misschien dat we de stro van die kat, dat we dat binnen kunnen leggen. voor de muizen. Tegen muizen. Tegen muizen. Nou, We zijn gewaarschuwd dat het wordt winter, dus er komen muizen naar binnen. Nou, we hebben nog geen muizen gezien, dus
Nou ja, Hou zo. We Ja. zijn er niet bang voor, maar dit moet misschien, ik weet niet of deze week lukt. Maar dit moet er voor de kerst nog wel uit. Dus, ja, het bruist van de belofte, hè. Ja. En zometeen de adventstijd in is ook een tijd van belofte. En daar zien we enorm naar uit. Deze week weer veel te doen. Het wordt droog weer, dus buiten bezig. Ja. Maar ook één voor één de kamers klaarmaken voor de En- koorleden. eindelijk de keuken. En de keuken gaan we netjes maken. Dat is de bedoeling, dat de volgende week inderdaad. Ja, want er moet natuurlijk voor een grote groep gekookt worden. Ja, dus die hebben die keuken heel hard nodig. Nou, met name jij. Oh ja, ik. En Ina. En Ina, maar we houden ervan, dus dat is geen Ja, probleem. daarom. Dat is meer dan een hobby, hè? bijna. Ja, dat is meer dan een hobby. Dat Ja. is gewoon eigenlijk... We hebben Annemaria nog op bezoek gehad het afgelopen weekend. En ja, dat was gewoon heel fijn om zeg maar zo een thuis te creëren voor een dame die zo in de war is. Even denken hoor. Hadden wij verder nog nieuws? Hadden wij verder nog nieuws? Nou ja, jullie hebben waarschijnlijk, ik weet niet of Babette dat er ingevoegd heeft, maar we hebben dus hulp gehad van 2 oude mannen uit de kringloopwinkel. De pianomannen. De pianomannen, Ja. dus de huiskamer is helemaal leeg. En zo hebben we op een hele wonderlijke manier gisteren ook hulp gekregen van 2 jongere mannen in dit geval. Ja. Die ons gaan helpen om dit terrein ijzervrij te krijgen. Want er staat nogal wat aan oud ijzer. We kunnen het helaas niet verkopen. Dat lukt gewoon niet, we hebben het wel geprobeerd. En zij nemen het graag mee. En breken ook graag de dingen waar het aan zit, breken ze af. Dat is gewoon iets te zwaar voor 2 meiden. Ja. Dus weer hulp. Dus hoe wordt er voor ons gezorgd? Fantastisch. Fantastisch. Zo Haal is de dat. God en tot de volgende keer. Tot de Bye bye. volgende. Doei doeg!